Nee, die audiowalk hadden wij eerst in het Nederlands gemaakt voor het Oorzakenfestival. En de opdracht, er was eigenlijk geen opdracht, behalve maak iets dat in de omgeving van de brakke grond, in de straten van Amsterdam, kan plaatsvinden met audio. Dus dan hadden we bedacht dat per 2 personen je samen op play moest drukken. En waarom per 2 personen? Ja, ik denk dat we dat de spannendste vorm vonden om door toch zoiets heel individueel te beleven, maar dan toch nog een medeplichtige rond te lopen hebben. En dan vertrok je samen, kreeg je instructies, moest je door de straten en soms had je hetzelfde traject en soms raakte je elkaar kwijt. Of kwam je elkaar weer tegen op een bruggetje en ondertussen hoorde je mensen die hadden geïnterviewd over relaties, vriendschappen, contacten die ze om een of andere reden, banaal of groot conflict, waren uit het oog verloren in de loop der jaren. Alleen relaties, toch? Er waren ook gewoon vriendschappen bij, ja. Ja, de relaties, dat zijn dan de heftigste verhalen. En ik weet ook nog dat we waren vertrokken vanuit het idee van we geven mensen de opdracht om een telefoongesprek te schrijven naar zo iemand. Van als je die persoon zou opbellen, hoe zou je dan willen dat dat gesprek zou gaan? Dat was het vertrekpunt. En één iemand had daar dan de zin in geschreven. Hallo, ja, hoe gaat het? Ja, blijkbaar heb je nog steeds hetzelfde nummer. Wat een hilarisch ding is om te zeggen tegen iemand die al aan het opbellen bent. En dat is dan de ellenlange titel geworden. En dan weet ik nog dat we dat aan jou hebben laten zien. Dat wij super zenuwachtig waren. Maar echt niet normaal. En dan moesten we hem in het Engels maken. Ik had echt geen idee dat jullie zenuwachtig waren. Natuurlijk wel. Ik dacht dat jullie het... Ik weet alleen dat jullie heel erg zoiets hadden. Ja, maar we zijn heel druk en in het Engels. En maar daar moeten we echt even over gaan nadenken. Ja. Oh jee, een collectief. Die dan eerst met z'n drieën in het gesprek nog niet kunnen zeggen wat ze vinden. Want ze moeten eerst met z'n drieën natuurlijk nog even overleggen. Ja. En volgens mij was het vlak voor ITVA, dus het was een relatief korte tijd. Maar het was absoluut, ik denk dat ik instantly zoiets had van, dit is goed. En heel erg omdat het in die zin waar ik denk, DocLab is een plek voor interactieve kunstvormen, voor nieuwe mediakunstvormen, voor ongedefinieerde vormen van documentaire kunst. En het grote probleem daarin is, omdat het niet een bestaand medium is, zeg maar bij film kan je je afzetten tegen de conventies. Juist niet in 52 minuten of in 90 minuten, maar iets heel geks doen. En bij DocLab zien we eerder dat makers worstelen met het feit dat er geen enkele regels of conventies zijn. Waarom 2 personen? Waarom niet 1 of 16? Je mag het zelf verzinnen. Waarom alleen rond de brakke grond? Waarom niet meteen? Nou ja, al dat soort beperkingen leidt er heel vaak toe dat projecten heel erg wegzwemmen. Dat je vaak als kijker zoiets hebt van waarom doe ik dit? En ik ben bij jullie dat ik meteen zoiets had van oké, een audiowandeling. Ik hou daar heel erg van, maar heel vaak werken ze niet en is het ook een soort spelletje. En dit was volgens mij heb ik hem de eerste keer met een collega gedaan en we liepen weg en op een gegeven moment oké, we gaan nu allebei onze eigen weg. En dat je langzaam begint te beseffen, dit klopt zo ontzettend bij de vorm klopt zo ontzettend bij de inhoud. Op een gegeven moment verlies je iemand uit het oog. Je verliest je geliefde uit het oog, of je collega of je vriend. En na een tijdje lopen en luisteren naar die verhalen besefte ik ook, oh ja, wat is eigenlijk mijn collega nu aan het doen? Waar is die nu? En dat je in die zin heel subtiel die twee bij elkaar gaan versmelten, dat was gewoon echt heel mooi gedaan. Tot het moment dat we allebei, dat je op een bruggetje staat en je kijkt in de verte. Wat is het boven het grachtje achter de brakke grond? En dat ik toen op een gegeven moment dan krijg van kijk achter je. En dat ik achter me keek en daar stond mijn collega op het andere bruggetje, 100 meter van me af. En we stonden allebei naar elkaar te kijken. Wat een hele gekke... Je staat nooit heel lang naar elkaar te kijken. Zeker niet van een afstand. Dus je ziet ineens iemand ook vanuit een hele rare hoek. Ik bedoel, vanaf een gekke afstand.
Het was... nee, ik weet dat ik meteen zoiets had van... Wauw, te gek. Waar komen zij vandaan? Dus dank dat jullie hem alsnog in het Engels hebben gemaakt.